Goedemiddag kijkers, welkom bij de Week Review van SCTV 45. Headlines van deze week. Partiële openstelling van het luchtruim voor commerciële vluchten. Afname in overtredingen, geen redenen tot slabakken. Suriname en Guyana willen nauw samenwerken. 45 jaar onafhankelijkheidsdagviering. Defensie Forwards. Uitbetaling verkiezingspersoneel tussen 15 en 24 december. Doe en A20 tekent intentieverklaring om met elkaar samen te werken. Op maandag 23 november 2020 vond er een COVID-19 persconferentie plaats in het Congreshal. Hierbij waren minister van Justitie en Politie Kenneth Amoxi, minister van Volksgezondheid Amara Madin, minister van Transport, Communicatie en Toerisme Albert Jubitana, waarnemend directeur van het NV Luchthavenbeheer Timothy Mendoza en directeur van het BOG Ori aanwezig. Tijdens deze persconferentie werd aangegeven dat met ingang van maandag 23 november 2020 het Surinaamse luchtruim partieel opengesteld zal worden voor commerciële vluchten op de Mid-Atlantische route Amsterdam-Paramaribo vice versa en op vooraf afgestemde regionale vluchten. De luchtvaartmaatschappijen worden toegestaan op een gereguleerde en gecontroleerde wijze commerciële vluchten uit te voeren. Dit is gebonden aan door de autoriteiten vastgestelde aantal passagiers per vlucht per week. De geldende voorwaarden voor bezoekers blijven ongewijzigd. Het in quarantaine gaan in een eigen accommodatie is mogelijk. Bij het verzoek zal de reiziger moeten aangeven wie garant zal staan. De garantsteller dient zich ervan bewust te zijn dat hij of zij mede aansprakelijk zal worden gesteld indien de reiziger zich niet aan de regels houdt. De toestemming voor thuisquarantaine wordt uitsluitend door de minister van Volksgezondheid of de directeur van het Bureau Openbare Gezondheidszorg afgekort BOG gegeven. De aanvraag voor deze faciliteit moet maximaal 10 dagen voor vertrek worden aangevraagd via het e-mailadres quarantainehotel@gmail.com. Alleen met de schriftelijke toestemming van voornoemde autoriteiten zal de thuisquarantaine mogelijk zijn. Op de samenleving wordt ten overvloede het beroep gedaan zelf zich ook te blijven houden aan de COVID-19-maatregelen en ook niet te verslappen wanneer eenmaal familie en vrienden uit het buitenland op bezoek zijn. De partiële openstelling betreft in deze een pilotfase van een maand met evaluatiemomenten gedurende die maand met alle betrokken stakeholders. Aan ieder wordt daarom het verzoek gedaan hiermee rekening te houden en wijzigingen in het beleid voor te behouden. Minister Kenneth Amoxi van Justitie en Politie heeft op maandag 23 november tijdens de COVID-19 persconferentie aangegeven dat in vergelijking met oktober een teruggang in het aantal overtredingen tijdens de lockdownperiode in november is geconstateerd. Dit is aan de hand van statistieken van 1 oktober tot en met 31 oktober en 1 november tot en met 18 november gebleken. De minister merkt echter ook op dat de afgelopen dagen mensen meer ertoe overgaan om te feesten. Dit is dan ook de reden dat besloten is de bruggen zoals eerder het geval was bij het ingaan van de lockdowntijd te sluiten. Minister Amoxi waarschuwt de samenleving om niet te gaan slabakken. Hij wijst erop dat de lockdowntijd nu is bijgesteld van 10 uur naar 11 uur 's avonds, maar dat de bruggen nu bij het ingaan van de lockdowntijd worden afgesloten. Dit omdat de afgelopen dagen geconstateerd is dat delen in de samenleving tot feesten overgaan. COVID-19 is nog niet voorbij, dus we moeten ons blijven houden aan de regels. Al is de lockdownperiode bijgesteld, we moeten serieus blijven en ons aan de regels houden, aldus de minister. Op dinsdag 24 november 2020 heeft president Chan Santoki de president van Guyana Irfaan Ali ontvangen op het presidentieel paleis. First Lady Melissa Santoki Senasheri en presidentsvrouwe Arya Ali van Guyana waren ook aanwezig. President Ali en zijn echtgenote zijn op maandag 23 november in Suriname gearriveerd in verband met 45 jaar staatkundige onafhankelijkheid van de republiek. De presidenten Chan Santoki en Irfaan Ali hebben benadrukt dat Suriname en Guyana veel kunnen bereiken door samen met elkaar op te trekken. De goede band tussen de beide naties vormde de rode draad tijdens de gezamenlijke verklaringen die beide presidenten gaven na hun bilaterale ontmoeting op het presidentieel paleis. President Santoki stelde dat het van belang is om strategische allianties te vormen voor de verdere ontwikkeling van de beide landen in de toekomst. President Ali zei zich vereerd te voelen door gast te zijn in Suriname en bij de festiviteiten rond de onafhankelijkheidsviering van ons land. Tijdens het bilateraal onderhoud zijn de afspraken die in augustus dit jaar aan de orde waren besproken. Er zijn belangrijke stappen gezet in het formaliseren van nieuwe samenwerkingsmechanismen,
te weten het Strategic Dialogue and Cooperation Platform. Ook is een Memorandum of Understanding getekend met betrekking tot infrastructurele projecten over de Quarantainrivier. President Ali pleitte op het gebied van transport voor het spoedig oplossen van de kwestie rond de vaarten van de Kanawaima-veerboot, zodat de burgers van beide landen daar profijt van zullen hebben. Ook president Ali is vol van de bouw van de brug. Voor beide landen betekent het dat er mogelijkheden ontstaan voor handel, industrie en toerisme, waarbij de kosten omlaag gaan. De private sector wordt ook meegenomen in het strategisch plan om zo voordelen te bieden voor beide landen. President Ali sprak van het in leven roepen van een Guyana-Suriname Business Facilitation Unit. Het Guyanese staatshoofd riep op om alle positieve energie te gebruiken in het belang van de beide landen. Nadat beide staatshoofden hun statement hadden gegeven aan de pers, hebben minister Albert Ramdien van Buitenlandse Zaken, International Business en Internationale Samenwerking en zijn ambtgenoot Hugo Tat de eerder genoemde documenten getekend. Op woensdag 25 november 2020 heeft Suriname haar 45 jaar staatkundige onafhankelijkheidsdag gevierd. Ondanks bijzondere omstandigheden hebben Surinaamse gewapende machten gisteren ter gelegenheid van 45 jaar onafhankelijkheid gedefileerd op het Onafhankelijkheidsplein. President Chan Santoki heeft de troepen geïnspecteerd. Op het podium waren naast hem de commandant van de strijdkrachten en de korpschef. President Irfaan Ali van Guyana, de ministers van Buitenlandse Zaken van Brazilië en Nederland en de Frans-Guyanese territoriale president waren ook aanwezig. Een bijzondere toevoeging van het jaar was de deelname van culturele groepen aan het défilé. We're gonna
Op vrijdag 27 november 2020 heeft het ministerie van Defensie een workshop georganiseerd in Ballroom van het Lalaroek-gebouw. De workshop heeft als thema Defensie voorwaarts. Kolonel Ricardo de Kromme, bevelhebber van het Nationaal Leger, gaf tijdens zijn toespraak aan dat de krijgsmacht anno 2021 mee moet gaan met de veranderde situatie. Het Nationaal Leger moet niet blijven steken in verouderde of achterhaalde doctrine. Deze workshop moet de eerste stap zijn op de lange weg naar het transformeren van het Nationaal Leger tot een doeltreffende stabiele organisatie. De minister van Defensie, Krishna Mathura, gaf tijdens haar toespraak aan dat zij een leger wil hebben die naast een brede maatschappelijke en politieke draagvlak ook operationeel goed is. Een leger die geen politiek instrument is, maar een leger die maatschappelijk relevant is. Zeker in de context van weinig middelen en hoge ambities. Een vertrouwenwekkend bestuur met brede participatie, transparantie en verantwoording afleggen. Een leger die van het volk is. Defensie is voor de Surinaamse burger. Daarnaast is defensie voor zowel man als vrouw, ongeacht geslacht, maar meer de indruk leggen op ambitie. Hierdoor waren zij begonnen met een campagne Geen molest op de werkvloer, waarbij er een oranje lint wordt aangetrokken als awareness daartegen, aldus de minister. President Chan Santokhi benadrukte in zijn toespraak dat er middels deze workshop gekeken moet worden wat de visie en of er nog dezelfde taken zijn die het leger wil hebben voor internationale perspectief. De president gaf aan dat de strijdkracht getransformeerd moet worden tot een professioneel multifunctionele unit. Ook versterking van de civiele-militaire relatie, wat heel belangrijk is voor de positionering van het Nationaal Leger in de samenleving, moet getransformeerd worden. De president gaf vervolgens aan dat de grensoverschrijdende criminaliteit aangepakt moet worden. De opdracht is al afgegeven aan de procureur-generaal door de regering. De aanpak zal geschieden met betrokkenheid van alle veiligheidsdiensten. Tot slot heeft de president de workshop geopend met de opmerking dat met inzichten van het ministerie van Defensie en van het Nationaal Leger de inzichten van de samenleving onmisbaar en van doorslaggevende aard verrijkt zal worden. Het verkiezingspersoneel dat werkzaamheden heeft verricht tijdens de verkiezingen van 25 mei 2020 wordt in de periode 15 december tot en met 24 december 2020 uitbetaald. Dit is op vrijdag 27 november 2020 tijdens een persconferentie van het ministerie van Binnenlandse Zaken, afgekort BISA, meegedeeld in de congreshal, alwaar de instructies zijn gegeven aan de verschillende districtscommissarissen. Het gaat in deze om 17.000 personen. Binnenlandse Zakendirecteur Mohamed Eskak legde uit dat een deel van de uitbetaling zal geschieden door bankovermakingen en voor het andere deel met name het binnenland in contanten, door tussenkomst van de districtscommissariaten aldaar. Minister Bronto Somaharjo van Binnenlandse Zaken bedankt zijn collega's Armand Agay Bersing van Financiën en Planning voor de gepleegde inspanning om het geld vrij te krijgen, zonder te lenen, en Gracia Emmanuel van Regionale Ontwikkeling en Sport voor haar medewerking. Het ministerie van Financiën en Planning heeft een bedrag van ongeveer 50 miljoen Surinaamse dollars vrijgemaakt. De Binnenlandse Zakenminister merkte op dat de uitbetaling lang op zich heeft laten wachten, maar dat dit te maken heeft met de aangetroffen financiële crisis van de vorige regering. Desondanks hebben president Chandrika Persat Santokhi en vicepresident Ronnie Brunswijk hun belofte voor de uitbetaling waargemaakt. De bewindsman gaf aan dat het organiseren van verkiezingen niet gemakkelijk en een teaminspanning is van verschillende organen, genoemd in de wet. Hij is niet tevreden met de organisatie van de afgelopen verkiezingen. Somaharjo gaf aan dat het ministerie zich momenteel bevindt in post-electorale fase van de verkiezingen, waarbij de verkiezingswerkzaamheden worden geëvalueerd en gekeken wordt naar verbeterpunten. Suriname staat volgens de bewindsman bekend voor het organiseren van transparante, eerlijke, algemene, geheime en vrije verkiezingen. Hij benadrukte dat er samen gezorgd moet worden dat het goede imago van Suriname verder excelleert. De voorzitter van DOE, Stephen Alfaisi, en de topman van A20, Stephen Remy, hebben vrijdag 27 november 2020 een intentieverklaring getekend om met elkaar samen te werken. De ondertekening heeft plaatsgevonden in het gebouw van ons huis. A20 en DOE gaan een politieke relatie aan. Of de partijen uiteindelijk aparte entiteiten blijven of gaan samensmelten, zal bij de volgende algemene verkiezing duidelijk moeten zijn, geven de partijvoorzitters aan. Remy en DOE-voorzitter Stephen Alfaisi geven aan dat de samenwerking nog niet mogelijk was bij de afgelopen verkiezing.
Beide partijen hadden indertijd geprobeerd samen te werken met andere kleine partijen. De pogingen waren mislukt. Remy merkt op dat niemand nog ready was om samen te werken. Waarom niet voor de verkiezingen? Omdat je soms de realiteit eerst onder ogen moet zien om tot inzicht te komen, om te erkennen dat je het niet alleen kunt doen, aldus Remy. Al-Faisi merkt op dat de juiste tijd voor een samenwerking is aangebroken. Hij geeft aan dat de relatie in 3 fasen wordt opgebouwd. De eerste fase is de fase van intentie, waarbij de partijen elkaar beter gaan leren kennen. De tweede is dat ze bepaalde zaken samen zullen aanpakken. In de derde fase zal duidelijk zijn of het vertrouwen genoeg gegroeid is. Dan gaan zij samenwerken na de verkiezingen van 2025 of eerder. De keuze zal dan gemaakt worden of de partijen apart blijven of één organisatie worden. Beste kijkers, dat was de Week Review voor deze week. Mijn naam is Atmo Roshen en ik wens jullie allemaal een fijne dag verder.